Google-richtlijn, koop geen links in. Niet wanneer het uitsluitend als doel heeft om je ranking in de zoekresultaten te verbeteren. Nou, dat is een typisch van de schemagebieden waar we het hier over hebben en waarvoor we dus ook die gedragscode hebben geïntroduceerd. Een ander belangrijk aspect daarin is bijvoorbeeld het intellectueel eigendom. Vele van jullie zullen niet weten of daar geen expliciete afspraken over hebben gemaakt, waar het intellectueel eigendom ligt op door Zoekmachinemarketing opgeleverde campagnes, Google AdWords campagnes, Google Search Marketing campagnes. En hetzelfde geldt bijvoorbeeld voor opgeleverde broncode of aangepaste teksten omwille van SEO. Die gedragscode voorziet er ook in niet zozeer dat wij verplichten om bureaus erop te wijzen dat zij het intellectueel eigendom per definitie zelf in handen te houden of juist moeten overdragen. Maar we verplichten hen ook om met jullie afspraken te maken, om expliciet te maken waar het dan wel ligt. Zodat je later als opdrachtgever niet voor verrassingen kunt staan. Nou, ten slotte over de Taskforce, de Search Marketing Thursday Seminars. Iedereen verzoekt om 18 juni in de agenda te noteren. Dan hebben we de Search Marketing Thursday voor de tweede keer, die wordt georganiseerd in Utrecht. Dit is eigenlijk iedere keer een soort mini-sessie van ongeveer 2 uur. Die wordt deze maand gecombineerd met de eerste affiliate dag. Vanuit de affiliate taskforce van het IB. En het is iedere keer de bedoeling om in een uur of 2 de tijd een aantal cases te revue te laten passeren. En dit keer ook een site identifieren, gewoon uit het publiek wat sites de revue laten passeren. En daar gelijk vanuit onze expertise op naar schieten overdragen. Dus 18 juni in Utrecht. Dan de trends. We zien eigenlijk dat internet op dit moment het één na grootste medium is als het gaat om mediaconsumptie. En tv is nog steeds groot, maar wij besteden op dit moment 28% van onze tijd online. Dat is eigenlijk enorm veel. In 2008 was dat gemiddeld 80 minuten per dag. Het grappige is dan, als je gaat kijken hoe mediabudgetten momenteel zijn verdeeld, dan zie je dat in 2008 slechts 19% van het totale mediabudget, dat is ook een marketingbudget van daaruit, 19% van het mediabudget aan online is gespendeerd. Daar zit dus eigenlijk nog best wel een groot gat tussen. En we moeten zo ook gaan proberen met z'n allen om te kijken of we eigenlijk online wat meer kunnen omarmen in de breedste zin des woords. Dus niet alleen search voor de duidelijkheid. Als je dan vervolgens gaat kijken naar zoekmachinemarketing en hoe we daar eigenlijk mee omgaan. Iedereen kent natuurlijk organische zoekresultaten aan de linkerkant en de sponsorkoppeling aan de rechterkant. Ik heb erachter even gezet de percentages van of mensen over het algemeen doorklikken. Dus 86% van de bezoekers vindt over het algemeen door op een niet gesponsorde koppeling en 14% op een gesponsorde koppeling. Het verschilt uiteraard per zoekterm. Hoe commerciëler de aard van de zoekopdracht, des te eerder men ook genegen is om op de gesponsorde koppeling te klikken. Dus zeker als je zoekt op bijvoorbeeld iets als DVD-speler, ga dan gerust maar vanuit het totaal aantal mensen dat doorklikt op een gesponsorde koppeling hoger is dan die 14% die hier staat. Andere tendens die we zien in zoekmachinemarketing is dat de kosten van Google AdWords stijgen. En het heeft natuurlijk gewoon te maken met de immense populariteit van het medium en het fijne opbouwmodel van Google, wat gewoon de meest geniale zet is van de wereld zijn ever. Want al die adverteerders bieden gewoon content tegen elkaar op. En dat leidt ertoe dat sommige keywords op dit moment eigenlijk te duur worden voor veel partijen. Als je nagaat het woord lenen, dan betaal je sommige dagen tussen de 12 en de 14 euro per klik voor. Als je gaat kijken naar woorden als Christmas gift basket in de VS, dan zit je gewoon bedragen zo rond de $25 per klik. Dat zijn bedragen die gewoon voor heel veel partijen niet meer te houden zijn. En dat betekent dus ook dat je daar eigenlijk een verschuiving ziet. We zijn langzaam komen tot de ontdekking dat zoekmachine-optimalisatie, SEO, dat het eigenlijk iets is waar we wat langere adem moeten hebben. En je ziet dus ook langzaam de investeringen in CA, dat die voor sommige partijen wat meer afgetopt beginnen te worden. Dat staat het voorzitter misschien in zijn qua biedingen, dat sommige woorden gewoon niet meer rendabel zijn. Dat een deel van dat budget weer terugvloeit als het ware naar zoekmachine-optimalisatie. Als je dan gaat kijken wat we in totaal uitgeven aan zoekmachinemarketing, dan zie je dat op dit moment 50% van het online mediabudget wordt gespendeerd aan search. En het is uiteraard voor het overgrote deel zijn het spendings aan Google AdWords. En op dit moment, de schatten lopen iets uiteen, maar de markt wordt ongeveer geschat in Nederland op zo'n 450 miljoen euro per jaar. En uiteraard is Google daar degene van die dat voor het grootste deel opeet als het ware. Een andere belangrijke trend die we zien is dat search eigenlijk veel meer wordt ingezet als onderdeel van onze hele mediaconsumptie. Als je gaat kijken hoe het vroeger traditioneel ging, je maakte een radiocommercial of een tv-commercial, dan gaf je aan, hey, ga naar bedrijfsnaam.nl. In dit geval heb ik even KPN als voorbeeld genomen. Maar wat je nu steeds meer ziet, is eigenlijk dat offline en überhaupt andere online en offline marketingcampagnes eigenlijk steeds meer leiden tot zoekopdrachten. Dus al je andere marketinginspanningen leiden er ook toe dat de zoekmachinemarketing gewoon gestuurd wordt. Dus als je het hebt over de dongel van KPN bijvoorbeeld, of ik heb zo'n voorbeeld van de poolmutator van Overton, die ik nog kan herinneren van een paar jaar terug.
dan zie je gewoon dat du moment dat je zo'n campagne start, dat het ook weer gelijk resulteert in zoekopdrachten. En niet alleen maar zoekopdrachten naar het eigen merk, maar juist ook in de woorden die in zo'n campagne terug gaat komen. Je hebt hier een voorbeeld van het woord dommel. Daar zie je een grafiek van Google Insights for Search. Het is gewoon een tool die voor iedereen toegankelijk is, op de URL die onder vermeld staat. Je kan hier heel goed zien wat het effect is eigenlijk van je campagne op zoekgedrag in de zoekmachines. Dit is ook een tool voor mediabureaus om jullie, maar ook juist voor adverteerders denk ik, om het effect in te kunnen schatten van je offline campagnes. Heel veel mensen hebben daar geen grip op, anders dan het bepalen van bereikcijfers en dergelijke. Maar je kan hier gewoon heel goed mee peilen als het ware, wat nu het effect is van een campagne die je voert. Een ander leuk voorbeeld is van de commentator, zoals ik aangaf van overtoning. Hier zie je duidelijk dat ik 2 lijnen heb uitgezet. De blauwe lijn is van de commentator, zoals overtoning destijds heeft gedacht te hebben. Dat betekent overigens ook nog wat anders, kwam ik van de week achter. Dat mogen jullie zelf opzoeken. En de rode lijn is overtoning. Wat je hier ziet is dat de hele grote blauwe piek die we hier zien, is rondom de lancering van de radiocommercial voor de commentator. Je ziet daarna een vervolgpiek op de merknaam overtoning. Dat is een grappig effect. Hoe gaan zoekmachines eigenlijk om met wat we noemen web 2.0, dus de hele sociale interactie als het ware van gebruikers met elkaar en met applicaties online. Er zijn eigenlijk een 4-tal trends die daar heel erg van belang zijn. Ik zal er een paar behandelen. Universal search, dus dat we steeds meer universele type content gaan krijgen naast tekst. Heel veel mensen niet weten dat Google op dit moment 14 verschillende type content gaat indexeren naast normale HTML-tekst. Uiteraard personalized search en de search wiki, dus allerlei manieren die Google en andere zoekmachines verzinnen om zoekresultaten persoonlijker te maken. Ik had vanmorgen nog een gesprek met een aantal jongens die een nieuwe zoekmachine aan te ontwikkelen. Erg gave technologie en dat gaat helemaal richting personalized search. Local search heel erg van belang. Wordt steeds breder toegepast, dus hoe kun je nu lokale zoekresultaten gaan tonen en dat bijvoorbeeld doen in combinatie met de Google Maps-achtige functionaliteit. Hoe gaan we daar als adverteren nu om? En user-generated content, met andere woorden, hoe ga je als zoekmachine om met door gebruikers gegenereerde content, zoals bijvoorbeeld de reviews. Een aantal voorbeelden dan van de verschillende typen universal content die we kennen. Ik heb hier gezocht op Star Wars. Dit is een voorbeeld overigens van de Amerikaanse versie van Google volgens mij, of het Nederlands. Nee, dit is het Nederlands. Je ziet hier een heleboel verschillende type content die op dit moment al gewoon in Google.nl dan naar voren komen. Je ziet afbeeldingen staan, je ziet een search wiki staan. Dat zijn die 2 icoontjes boven de zoekresultaten, waar je als gebruiker met een Google account heel makkelijk je eigen zoekresultaten kan rangschikken. Ik zal zo meteen nog uitgebreid op terugkomen. Wikipedia, de online encyclopedie uiteraard, die gewoon standaard tegenwoordig bijna in de top 10 zoekresultaten van Google terugkomt. Video, er zijn heel veel manieren eigenlijk bedacht door Google om andere type content te tonen. En we zien ook dat heel veel van die type content, en met name video, erg goed wordt opgepakt en gewoon heel breed geadopteerd. Ik weet niet precies, misschien weet jij dat Wolf, hoe vaak video wordt bekeken. Er staat er iets bij dat de gemiddelde Nederlander per week 2 uur online video kijkt. Dat weet ik niet helemaal. Oké, het zal iets hoger in de stad zijn waarschijnlijk. Ander voorbeeld, nieuws. Google is in staat om de nieuwswaarde van een item te herkennen. Dat betekent ook als je regelmatig je content update en er wordt in één keer op een heleboel websites door Google content tegengekomen met een bepaalde creatologie erin, dan herkent Google het automatisch als nieuws. En hoe authentiever je bent als bron, en Google heeft een heleboel bronnen die ze gewoon van tevoren al als nieuwsbron hebben bestempeld, hoe waarschijnlijk het ook is dat als nieuwsresultaat wordt genoemd. Zo geldt eigenlijk voor heel veel verschillende dingen. Een van de dingen waar Google nog mee gaat komen in Nederland waarschijnlijk is de introductie van Google Base. Dan heb je als winkel de mogelijkheid om een hele productcatalogus te uploaden naar Google. En dan worden eigenlijk gewoon complete shopping listings in de zoekresultaten vertoond. Dus ik heb hier gezocht naar Star Wars DVD's hier staan. Daar worden gewoon gelijk een aantal producten inclusief de prijs al genoemd in de zoekresultaten.